Yo guys, ik heb dus als verzoek gekregen van Nick om een unboxing video te maken of een setup video. Dus bij deze ga ik een beetje laten zien wat ik heb gekocht. Ik heb dus een hele grote eigenlijk gekocht. Ik weet eigenlijk niet hoe groot dat hem is. Maar hij ziet er wel echt heel groot uit. Maar er zal waarschijnlijk nog wel een heel deel piepschuim en alles bij zitten. Dus het zal wel niet zo groot zijn. Ik heb ook geen idee of ik het onder mijn bureau ga zetten of bovenop mijn bureau. Maar dat zullen we wel zien. Het is echt een fucking grote doos. Maar ik ga hem even op de weegschaal zetten. Ik wil zien hoeveel het eigenlijk weegt. ...34 kilo. Holy shit. Dat is wel meer dan ik had verwacht eigenlijk. Zullen we maar starten met de unboxing. Even op de tafel zien te krijgen. Waarom maakt ze ook een zware doos met geen hand valt? En ik heb er dus ook een keyboard bij gekocht. Want ik had nog niet echt een keyboard, dus bij deze keyboardje erbij. What's in the box? What's in the box? What's in the box? What's in the box? Another box. Tuurlijk. Hoe moet ik deze gaan doen? In de doos zit nog een andere doos. Wat gaan we doen? Die doos kapot scheuren? Ik denk dat ik hem gewoon ga proberen te cancelen. En dan proberen eruit te schuiven. Oh mannetjes. Als hij nu op de grond valt. Stel je voor. Wow. Wat staat erop? Niks. Elite. Elite Shark. Is er een bovenkant? Black Edition. English. Ja, een beetje van alles. Unboxing time. Ik weet zelf ook niet eens wat erin zit, dus we gaan zien wat erin zit. Hè. Package contents. Dat weet ik al niet wat dat is. Dat weet ik ook niet. Papier. System requirements. Een scherm, Windows en weet ik veel wat dat is. Wat is dit? Kun je dat zien? Zo moeilijk kan het niet zijn. Wat is dit? We hebben een kartonnen doos met niks op. Stickers? Dat is mijn guess. Zo van die stickers dat je op je pc kunt plaatsen, denk ik. Oh, toch niet. What the fuck is deze? Nee, ik heb geen idee. Wacht, ik zal het even zo doen. We hebben zipties, schroeven, nog schroeven denk ik. Dopjes van iets. Klittenband of zo. Een stuk kabel van iets. En 2 stukjes van nog iets. Ja, we zijn al confused, dat is al een goed teken. Een confusing. Nog een boekje van iets. Hey, dit gaat nog moeilijk zijn, zo. Gewoon kabels van geen idee wat. Zijn dat powerkabels of zo? De sneaky power cable. Dat is wel echt een power cable. Ik zie of ik hem gewoon zo eruit kan krijgen. Als we hem gewoon in de doos halen. Ik ben precies aan het vechten met die doos, gast. What the fuck is dit? Ik denk niet dat hem erin dat hem eruit rolt. Maar dat was de unboxing video.
Ik heb echt een kramp in mijn arm gekregen. Even of. Hey, het is uit de box. Met heel veel geween. Dit is zo'n offline mining, zo is dat precies. Maar ik heb echt een kramp gekregen met Oké, we hebben een doekje. Ah, ik ga hem recht zetten. Oh. Jezus man. Hoe kan dat zo zwaar zijn? Even serieus. Wat is er al grappig? Sorry. Unboxing. De reveal. Als je dat is. Ziet je eigenlijk iets langs die kant? Nee. Hier ook, ja. Oei! Elektrische shocks. Koop en win. PC handleiding. 9 stappen. Microsoft Corporation. Verwijder eerst de opvulling uit de PC. Het opvulmateriaal. Oké. Hoe doen we dat? Dit moet er op een manier volgens mij uit. Want er staat op, verwijder eerst het opvulmateriaal uit de PC. En deze moet er... Is dat echt glas of zo? Hoe dat? Satisfying. Wat is dit? Als u dit pakket opent, bevestigt u dat u de fucking rechten van het... Ze zijn mij hier aan het blackmailen, hè? Je vindt de Windows activatiecode achter de kraslaag van de kleurrijke sticker. DVD-instructies. In welke tijd leven we? DVD's, oké. Dat is kei tof. Waarom kijk ik heel tijd shocken? Zit jij hier ergens iets voor dat open te maken? Of niet? Niet dat ik denk. Je hebt wel zo die vijsjes. Ik weet niet. Dat moet open doen. Waarom is stap 1 niet gewoon open het glas langs deze kant en op deze manier? Waarom is de eerste stap, doe deze eruit, maar je weet niet hoe dat je het moet open doen? Dit lijkt wel echt iets dat je zo... je kunt daaraan draaien. Je kunt dat open draaien, denk ik. Maar deze moet toch eruit, heel deze doen? Ja, dus misschien als je dit open doet, dat... Ja, sorry dat ik nu praat en niet. Oh, je hebt misschien echt helemaal gelijk. Heb je het gehoord, mensen? Niemand heeft dat gehoord, want ik kan dat knippen uit twee. En die komt er niet uit. Waarom? Oké, weet je wat? Ja, zo erg is het nou ook weer niet, hè? Oeh, en dit? Waarom zit daar... Dit was dus de unboxing video. Alweer. Ik koop een pre-built PC en ik moet hem hier nog gaan openvijzen en alles. Wat is dat voor logica eigenlijk? Oh, wat? Oh nee, dat is... De Zo'n ventilatie. verluchting. Hey. Of zo. Maar dat is magnetisch, hoe cool is dat? Laat nog eens zien, hè. Ja, volgens mij gaan we het toch moeten openschroeven, mannetjes. Enig idee waar. We hebben hier wel een QR-code voor de uitgebreide handleiding. Ja, doe dat dan. Zoveel moeite. Deze achterkant, dus dat moet ik sowieso er niet afhalen, denk ik. Maar ik moet deze volgens mij afkrijgen en hier zitten schroeven. Dus moet ik deze volgens mij eraf doen. Heel deze ding dan. Niet? Dat zit zo hier van boven vast, dat kan niet. Ze hebben mij eigenlijk ook geen schroevendraaiers zo gegeven. Hè? Zit dat bij in dat zakje met die schroefjes en wijsjes? Ze geven mij 1000 schroeven. We zullen misschien eens de handleiding lezen. Wat is deze?
Je bent precies zo een van die oude mannen die zo de kaart liggen zet. Dat was ik zo expres aan het doen. Oké, dus ik heb iets gevonden. 2 schroeven eruit doen en dan kunnen we het eruit schalen. Deze. Maar welke schroeven zijn dat? Hier ergens 2. Maar dan zijn er meer dan 2, hè? Zijn dat niet die schroeven dat je daar hebt uitgedaan? Ja? Ja, want dit is de onderkant. Dit is de onderkant. Nee, want dan zou dat hier 2 schroeven zijn, hier zo 2. En het is echt langs deze. Maar 2 schroeven, kijk hoeveel schroeven dat ik hier heb. Oh ja. En ik heb ook geen schroevendraaier gekregen, dus ik moet mijn eigen schroevendraaier halen. Godverdomme, dat valt dat hier tussen, hè. Vind je een schreef? Zeg, zijn ze hier allemaal aan het passen? Nee, die is dan weer te klein. Hoe is die te klein? Deze gaat goed zijn. Maar niet. Maar, wat voor een... Deze? Die is te klein. Maar wat voor schroef is het eigenlijk? Is het... Ik zie enkel uw haartooi. En ik hoor al enkel... En ik zie u enkel niet te wijs vinden. En ik hoor enkel doen alsof dat je grappig bent. De rust zelf. Ja mannen, dat is de PC. Die is zo custom made zakje precies dat er erin zit, maar dat is zo niet echt een zakje, dat is zo echt van de PC. Echt gewoon... Gewoon echt. Echt gewoon. Ja, ik zal wel gewoon knippen aan het stukje dat we er juist de wijze mee willen. Mooi, tot binnen een half uur. One eternity later. Oké, dus we hebben het uitgevonden hoe dat het moet, na 10 jaar. We hebben dus zelfs niet eens de schroeven nodig. Dus deze ding mag eigenlijk gewoon terug in de kast. Ook gewoon zo hard gesukkeld met de juiste maat te vinden voor niks. Ja, echt. Hier staat letterlijk, de handleiding van de case zelf staat letterlijk 2 schroefjes moeten los doen en dan naar daar schuiven. Deze is een onderkant, hè. We hebben hier gewoon een hele YouTube-video opgezocht hoe dat je het moet doen. We beginnen met het losmaken van de schroeven van het zijpaneel. En we plaatsen het zijpaneel Alles, hè. op de locatie. Zelfs de video zegt dat, hè. En wat moet je doen? Je moet niks losschroeven, je moet dat gewoon omhoog tillen. En dan kunnen we dat eruit doen. Wauw. Waarom zeggen ze dat niet gewoon? Dat is dus de binnenkant. Is deze mijn graphics card? No way. GeForce RTX. Wow, yo, dat is groot. Kom even dichter. Deze is mijn graphics. Heel deze ding is de graphics card. Heel dat ding. Met die 3 ventilators op die graphics card zelf. Wat is deze? Waarom is daar een stuk gaas? Er zit een diamant in. Een spiegel. Ja, maar echt. Even als ik even... Ah, dat is echt een spiegel. Oh, een haartooi. Als ik even van een hart doe, dat is echt iets. Geen idee wat, maar... Sweet verbranden. 4 fans. Een hele graphics card. Mijn moederbord op de achterkant. Batterij. Ik heb geen idee wat dat is, die TUF daar. Daar zal iets achter zitten, maar geen idee wat. Deze zijn mijn 2 RAM-schijven, denk ik. Deze 2. 2 keer 16 gigabyte. Ah, hier zitten ook nog... Oh, hier zitten er 3. En hier van boven zitten er ook nog eens 3 en daar nog 1. Dus 7. Geen idee wat deze dikke fucking kabels zijn. Dan ga je hier naar binnen. Oké, ja, meer moest ik niet doen, hè. Gewoon die opvulling eruit halen. Waar is nu de bovenkant? Zet ik juist? Ik heb niet goed vast. Oh. Gesaved. Zit er niet overal? Nu wel. Nu zit hij er overal in. Dus hebben we aan deze er voor niks uitgehaald, of wat? Oh nee, dat moest er wel uit voor naar boven te halen. Thank you. Zet ik juist? My god. Het gaat chauffeur, gelijk. Gelijk? Gelijk, ik kan daar graag andere gaatjes moet zeker. Gelijk? Dat is enkel goed in. Gatjes zeker. Oké, dan gaan we hem installeren, I guess.
Met de kabels en alles dat erbij zitten. Even gaan zien of dat gaat. Oké, dus het staat eigenlijk hier. Maar ik heb nog altijd geen idee wat dat is. Ziet er met... SATA-kabels. Geen idee wat dat is. Ja, SATA-kabels. SATA-kabels. Maar dat zijn niet allemaal SATA-kabels hoor. Deze is geen SATA-kabel. Zo, ik heb geen idee, maar we gaan eens zien hoe dat hem opstart of wat dan nog. Ik weet niet. Spannend. We gaan nog geen beeld of zo krijgen, denk ik. Misschien dat ik hier van achter. Dat ook een knopje. Oeh, er brandt licht. Oké. Staat hij nu aan dan? Of wat is dat? Of moet ik heb toch geen knopje? Hè? Of wel? Oh, wacht. Oeh, maar een nieuwe machine. Wauw, joh, je voelt hier keiveel lucht van afkomen eigenlijk. Doe eens een haarstukje voor. Een haarstukje? Dat gaan we niet zien, zo, denk ik. Zie je die bij je? Nee. Of een papiertje, hier een papiertje. Een papiertje. Zo dat doekje daar. Oh ja, dat wappert wel echt. Oei. Oei. Oh, dat blaast geen lucht, dat trekt. Ah ja, tuurlijk. Dat zuigt lucht van hier en dat blaast dat naar de binnenkant van de doos. Voor de doos koel te houden. Hè. Het is geen snotveld, by the way. Het is een brillendoekje. brillendoekje. We hebben hier geen gat mee afgeveegd. Ja, dat zou daar niet zo uitzien als het Niet zo van gaat. dat gewoon. Zwaarkracht 3000. Ik kom niet zo dicht bij mijn kop. Ik wil je emoties filmen. Maar hier komt wel ook veel lucht uit. Dat is echt om dat allemaal koel te houden. Hoe cool is dat eigenlijk? Nu vraag ik me af of ik al die kleurtjes nog kan aanpassen. Waarschijnlijk wel. En waarom is daar zo één wit licht? Dat is wel echt storend. Ik heb ook volgens mij geen DisplayPort-kabel. Of zit dat hierin? Waarschijnlijk wel. PCIe-kabel. Dat zou echt stoem zijn als er niet alle kabels in zitten. Ik denk dat niet, hè. Dat je nodig hebt. Ik kan wel HDMI want met mijn OLED-scherm kan ik wel HDMI, maar dat is geen DisplayPort. Nee, jij kent dat. En voor, ja, ik wou net zeggen voor de kijkers die het niet kennen, wat waarschijnlijk niemand gaat zijn, maar voor mij dan. Wat is dat? Ja, DisplayPort is gewoon beter dan HDMI. HDMI is ook gewoon goed, hè. Ik zal wel beeld hebben. Ik kan dat wel eens proberen, bij mij heb ik dat normaal. DisplayPort, dat kan ook gewoon via dit scherm. Ik denk dat wel, ik denk wel dat ik hier een DisplayPort heb zitten. Of is dat voor je PlayStation? Nee, ik speel ook geen PlayStation met DisplayPort. Ja, en nu moet ik erachter zitten geraken. Ik ken er niks van. Ja, jij vindt toch goed de gaatjes, had je net gezegd. Dus... even het geheel filmen. Zit ik ergens... Wat geheel? Deutsch! We hebben beeld, dames en heren. En geen dames. Tenzij al Lani kijkt, maar... Dat is de enige dame die je kent, of wat? Dat is de enige dame dat ik ken dat dan toevallig mee aan het kijken is met de Lenny, ja. Naar ons kanaal gaan er toch andere dames. Ziet je eigenlijk iets met die weerspiegeling van dat? Valt mee. Minder. Eigenlijk niet Ik echt. wel Engels eigenlijk. Dus United België. States, nee. België. Belgium. Belgium. Is this the right keyboard layout or input method? No. Belgian. Oei, dat weet ik niet. Period of comma. Of... Doe eens zot. Doe eens wat. Bulgaars! Period. Want to add a second... Maar ja, dat... Doe maar... De komma. Doe maar, dat staat er niet eens tussen. Hebben ze gewoon eraf Goh, dan niet hè. Fuck you dan. Skip. Connect to a network. Moet ik dat gaatje ook nog gaan vinden? Als jij... Ik hoor die ook gewoon achter gaan en ik wist ook gewoon dat er iets niet juist was. Hè. Ja, ik kan helemaal niks zien. Oei. En zie je het? Weet niet? Ik ben gewoon u aan het filmen, hè? Ik weet toch niet... Ik ga toch niet inzoomen op u... Oh, ja, ik het zien in de updates are underway. Restarting, dus het is wel iets aan het doen, maar ik ga nu nog iets... Ah, het is oranje. Het is rood. Oh. Dus dat lichtje betekent wel iets. En nu is het terug wit. En nu is het groen. En nu is het niks. Tough gaming. Dat is mijn operating system dan, of wat? Ik ga jullie wel op de hoogte.
Oké, dus we hebben nu nog deze keyboard dat ik nog moest doen, dat was ik even vergeten. Want nu vraagt hij voor een naam, kan ik natuurlijk niks typen. Mijn laptop en natuurlijk een heel keyboard aan. Maar... Dat is wel cool, die lettertjes. Dat is zo grote dingen, yes. dus dat beweegt zo van kleurtjes. Oeh, dat is leuk. Ik ook. Met. User manual voor een keyboard, wie heeft dat nu nodig? Tja. Jij. Dus we hebben een schroevendraaier en een paar schroefjes. Wacht, terug. Niet zo dicht. Ja, dat is niet nodig, hè? Je hand. Like de echte make-up bunkers. We hebben de keycap remover. Voor de caps eraf te doen, denk je toch dat dat is? Ja. We hebben de kabel voor te connecten. Ook al kunnen we dat connecten zonder kabel. Wat ik ook gewoon ga doen. We hebben een paar keycaps, blijkbaar. Oké. Een escape, een alt groot. Een Windows, een alt. Een Windows nog eens en een lock. Een paar knopjes dat we hier hebben zitten. Oké. Reserven of zo. Ah, deze USB dongle denk ik dat kan inpluggen of zo, ik weet het niet. Dan de keyboard review. Wel echt een hele keyboard vind ik persoonlijk, maar ik kan deze wegdoen. Voor mij, dat is gewoon satisfying. Oeh, die spacebar. Ja, dat geeft een ander geluidje. Maar die rode knop stoort me echt. Waarom heb je waarschijnlijk die knopjes hier? Een zwarte escape voordat een alt. Waar is de alt? Weet je een alt? Options. Command. Ja, is dat normaal zo niet hier? Is dat de alt dan? Alt en alt groot. Dan weet je nog Windows. Ik ga volgens mij nog die kleur wel veranderen. Misschien, ik weet het nog niet. Maar ik vind Naar? die- naar gewoon zwart of... Roos. Of een... Iets met een doorschijnend, dat het licht ook door mijn knoppen komt. Want er is blijkbaar ook... Die is ook een RGB, maar dat zal gewoon hierachter zijn, zeg maar. Kan je al een toetsje eraf doen? Oh, gek. Ik Ja. vind die rode escape button nog wel leuk. Ik ga het niet. De Maar, viewers willen kijken hoe dat dan moet. ja, ik weet dat ook niet, hè. Ik heb dat nog nooit van mijn leven gedaan. Dus doe maar. Maar je doet gewoon zo. Wacht, uw dikke vingers opzij. Ja, maar ik zit er gewoon aan het overdoen. Je doet het zo erover. Je En duwt dan? naar beneden. En je maakt je toets bijna kapot. Was dat niet zoiets? Of was dat zo met deze? Nee, dat kan niet. Je moet dat open doen. Lenny weet ook gewoon dat deze moet, hè? Waarschijnlijk, denk ik. Oh, en dan doet je zo. Oeh! Zo snel dat je het niet eens hebt gezien, maar... Moet je zo dichtbij komen? Wacht. Natuurlijk zit de escape helemaal van achter, dus ik ga die escape er gewoon mooi terug opdoen. Wat is de eerste En nu knop? is het wel goed vast. De tweede, unlock. Of een alt groot. Waar komt de alt groot? Je moet even echt kijken op een normaal toetsenbord. Dat is toch hiernaast? deze. Groot. Dus deze en dit alt groot. Dus dit zou hier moeten dan. Wat staat hier? Command. In options. Maar Maar ja, moet nu niet, hè? nee, we weten hoe dat moet. Het is wel echt onhandig. Het is voor het geluid. En dit zijn... Waarom zijn deze PlayStation knopjes? Je kunt deze nog... wat heet die mens? Zelf kiezen wat dat je... Is dat? Zie je dat? Zie je dat niet? Als je dat denkt. Ik wist dat niet. Wat dat je die knop laat doen. Het zijn zo van die macro's. Dat zijn er 4. Ik heb daar 5. Staat wel nog. Maar ik zal je bijvoorbeeld nu deze eruit doen. Oh, dat is toch echt onhandig, hè? Je doet die daar dan helemaal over, of hè? Zo. En dan trek je. Trek! Wauw. Maar dat maakt nog steeds geluid. Ja, als ik deze het eens dat erin zit, hè. Het is gewoon een lege toets. Oké, we gaan hem aansluiten en we gaan zien of dat we iets kunnen doen. Dit is dus de setup. In zijn volledige... Hoe noemt dat? Ik wou zeggen in zijn volledigiteit. What the fuck wil ik eigenlijk zeggen?
Een tweede scherm dan. Een trustbar. MSK. Een OLED scherm, camera. Stream Deck. Mijn muis. Een snoepje. En dan de PC. Tweede scherm heb ik er dus achteraf nog bij gehaald. Dat was in de video eerst niet. Dus dan heb ik nog even een tweede scherm bijgehaald. Want ja, met één scherm kan er nooit niet toekomen. Want ja, ik toch niet. Heb ik met mijn laptop ook gedaan dat ik een tweede scherm heb. Eenmaal dat je een tweede scherm hebt, kun je eigenlijk echt niet teruggaan. Dus daarmee dat ik gewoon nog een tweede heb bijgehaald. Fuck. Wat? Wat nou weer? Oké, dus we hebben nu nog deze te doen. Dus ik wist dat wel, hè, maar... Oei, mijn vingers zitten voor. Ik ben zo'n omakke met de vingers Dus ik moet er. helemaal opnieuw doen. Huh? Maar niet van te dicht ook niet, hè? Gewoon een beetje, ja. Klopt dan?